Ik ben Mieke Koenen. Ik sta hier in Dreischor, in Zeeland, het dorp waar Arie Berculin woont. De maker van het beeld Novio Magis aan de Waalkade in Nijmegen. Het beeld stond vroeger prachtig midden op het plein, maar bij de herinrichting is het naar de Waalrand geduwd, waardoor de betekenis van het beeld, wat te maken heeft met het Romeinse verleden, dat is eigenlijk helemaal weggehaald. Ik ben nu hier om de kunstenaar te gaan vragen wat hij zelf vindt van deze nieuwe plek die hem is toebedeeld. Dit was een hele vrije opdracht. Er werd helemaal niks gezegd over de geschiedenis van Nijmegen. Er werd alleen maar gezegd, ontwerp eens een beeld voor de Waalkade en zoek eens een plek. Ik had er goed werk van gemaakt, want ik had ook de tijd. En dat is iets waar je gebruik van moet maken, vind ik. Je moet dan uiteindelijk, zeker wanneer je zo'n beeld neerzet, moet je ook zeker weten dat het op een goede, optimale plek terechtkomt. Ik had eerst een vaste vorm, maar op een gegeven moment besefte ik dat het een constructie was die zichzelf opsloot door zijn eigen gewicht. En dat vond ik wel interessant en daar ben ik op doorgegaan. Maar dat moet je even uitleggen. Je kunt het beeld rechtop zetten, dat die staven, die pilaren recht staan. Ja. En wanneer je het maar loslaat, zakt hij door zijn eigen gewicht in een bepaalde stand. Ja. En toen kwamen ook die Romeinse cijfers tevoorschijn. Dus op een gegeven moment is het zo gezet dat het 4 cijfers te zien zijn. En je moet vooral eromheen lopen om dat te zien. Ja, ja. Ja, en hij is zo van alle kanten interessant ook natuurlijk. Het zijn hele subtiele verschuivingen die een interessant beeld veroorzaken en wat tegelijkertijd een referentie doet aan de geschiedenis van de stad. Ik vond het wel interessant toen. Ik denk dat is in ieder geval iets anders dan een vorm die daar staat te zijn. Hoe is dat met de verhuizing van dat beeld? Hoe is dat gegaan eigenlijk? Ja, hoe is dat gegaan? Dat is op een gegeven moment gevraagd of gezegd eigenlijk van het beeld moet in zijn tijd een andere plek krijgen. Wat vind jij ervan? En omdat ik niet verder niet wist wat het gevolg zou zijn, heb ik daar ja tegen gezegd. Ik heb hier wat foto's liggen. Want vroeger, als je hier de trap afkwam, dan stond dat beeld daar. En nu hebben ze het dus opzij gezet. En vanaf de trappen kun je het helemaal niet meer zien. En het staat het ook nog heel krap op het randje. Ja. Dus je kunt er ook niet meer omheen lopen. Ja. En als het hoog water is, dan staat hij in het water. Ja. En dit is ook zo'n heel erg beeld. Er staat een beeld van 9 meter hoog en je ziet hem helemaal niet. Nee, dit is een drukte van en een kabaal van je welste. Kijk, ik heb er ook niks op tegen dat een beeld verplaatst wordt als het maar niet een mindere plaats krijgt. Als het een verbetering is, dan kan het best. Ja. Want het is dan ook heel raar dat Nijmegen zich helemaal niet realiseert dat ze zo'n beeld, wat echt iets zegt over het Romeinse verleden, dat ze dat gewoon zo de Waal in kieperen, zo ongeveer. Maar hier word ik echt droevig van dit. Dit is ver voorbij de. Hij kan onder water komen staan. Ja. Hij verzuipt daar. Ja. Ja, zo mag een stad niet met zijn kunst omgaan. Nee. Dit doet een beetje pijn. Berculin heeft een beeld gemaakt waarbij hij vorm heeft gegeven aan het Romeinse verleden van de stad. Dat beeld had een hele mooie plek, dat was zichtbaar vanaf hier, dat was zichtbaar beneden. De gemeente heeft het zo verplaatst dat het niet meer zichtbaar is rondom. De cijfers zijn niet meer leesbaar en wij willen graag dat dat weer teruggaat naar een goede plek waar het tot zijn recht komt. En vindt u dat ook? Ga naar petities.nl, typ in Berculin en onderteken. Dank u wel.